Hallo, is dit de kindertelefoon? Ik heb een probleem. Ik voel me soms zo alleen. Dan weet ik niet wat ik moet doen. Goh, wat vervelend zeg. Kan je daar misschien wat meer over vertellen? Oké, en denk je dat het zo gaat lukken? Dan wens ik je heel veel succes ermee. En als je weer wat wil vragen of vertellen, dan mag je altijd terugbellen. Encheu, se esquimbeca o pago e entrou. E agora saúda com ramos se frão. E crer que pode ser uma vada em genus. Dar eu estiu, se recando em vina se plum. E estiu, se rupa o ar e pansbor. Ei vor să-mi brace în haine ce strâng. Ei pot să pună întrebări care dor. Dar eu știu să râd când îmi vine să plâng. Ei știu să calce în picioare minuni. No hay motivo ni razón para que se desprecie. Es el temor a la igualdad, ignorar lo diferente. Pues nos separa una absurda clase social permanente. Máximo odio por la mínima razón. No hay color, no hay comparación, tan solo otro episodio donde el más intolerante fascismo no se cura leyendo y el racismo viajando tampoco. Por muchas canciones que hagamos, por mucho que nos manifestemos, por muchas víctimas que sufran o caigan a lo largo del terreno, no nos concienciamos, así nos va. Y en el artículo número uno escrito está: nacemos libres e iguales en derecho y dignidad. A ver, ¿por qué es tan difícil llevarlo a cabo fuera del papel? Alto, bajo, feo, guapo, negro, blanco, ¿qué más da? Dentro de 100 años todos calvos bajo tierra va. ¿No has probado nunca conocer a un extranjero? Fíjate en los niños, ellos saben de qué va este juego. Y es que la raza humana es un crisol, y el que no pueda ver belleza en esto no merece ver el sol. Paso el relevo al compañero para este mundo nuevo, el del triunfo del amor contra el miedo. Hombre, respira del todo esta brisa, ponte la piel del otro a ver cuánto dura tu sonrisa. Muestra respeto al desigual por sexo y ideología. Last year, our mum died. We all found it really difficult, especially my brother, Will. That's when the accident started. Just the odd cut at first, but then it was happening more and more. He said he felt angry. Hurting himself seemed to help with the pain.
told him I understood, but weren't there other ways of dealing with it? What about your art? Mum loved Will's drawings, so he gave it a go. The pain was still there, but gradually, as we started talking, he began to feel better. It felt really good to be there for him. Talking can help more than any cut or bruise you give yourself. If you're self-harming, you don't have to face it alone. Dit is zo mijn vrienden en dan zijn mij allemaal aan het afspreken om zo van alles te gaan doen, dus zwemmen of zo. En dan, ja, iemand kan bijvoorbeeld niet mee omdat hij niet genoeg geld heeft daarvoor. Heel vaak zo'n keigoed kloof tussen mensen die het minder goed hebben dan mensen die meer dingen kunnen kopen of zo. Als je zo op schoolreis gaat met de school en sommigen kunnen dan niet meegaan omdat die dat niet kunnen betalen. Bijvoorbeeld mensen die eigenlijk geen geld hebben voor zo die extra dingen en zo. Alleen dat je dan wel voelt zo dat je er niet bij hoort. Als uw ouders of niet werken of ontslagen zijn of zo, dan gaan die ouders hun agressie meestal afreageren op hun kinderen. Of die moeten sneller van school weggaan om te kunnen werken en zo. En daardoor zijn die ook werkloos omdat die geen diploma hebben. We hebben niet zo'n goed beroep, dan verdenk je ook wanneer dat is gewoon een stiekwezen, dan blijft je gewoon verder gaan. Ook voor later, de jongeren die nu aan het studeren zijn, voor later een job te vinden. Vind je het goed dat je met je problemen ergens terecht kan komen? Dat, nu is iedereen hier aan het vertellen over problemen, maar die zeggen even hoe ik kan vertellen aan de ouderen. En dan moet je eigenlijk niet schamen, want je weet toch niet wie het dan is. De andere kant van de lijn hangt en die gaat dat ook niet doorvertellen hoor. En dus, dan kun je samen voor een oplossing zoeken. Het is wel leuk dat je weet dat je bij zoiets terecht kunt als je helemaal alleen bent ofzo. Als je echt op het punt bent om iets verkeerd te doen ofzo, of gewoon als het echt niet meer gaat,